Piet van der Haas, die staat hier naast mij. Piet, goedemorgen. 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 Mag ik jij en Piet zeggen? Of mag alles zeggen, maar niet geschelden. Nee, dat ga ik zo niet doen. Dat gaan we niet doen. Piet, jij staat hier naast mij niet zomaar, want er is een kalender van de volksfeesten. Daar kom je je op vertellen. Ja, klopt. De Stichting Volksfeesten Balo. We staan zelf ook alweer vanaf 1977. Die geven sinds 1982 een kalender uit. Dus als stukje service aan de gemeenschap. Het ging goed met de volksfeesten die jaar. Dat was alleen maar volksfeesten, kermis, carnaval. Dus er was niet zoveel keus. Iedereen ging in de volksfeesten, ging goed. Dan hebben wij die jaren een kalender uitgegeven en later nog een loterij uitgeschreven. Dat doen we nog steeds trouwens. En die kalender is door de jaren heen eigenlijk aangepast, verbeterd. En nu is dat een kalender die eigenlijk massaal in het dorp gebruikt wordt. Waardoor die eigenlijk een geweldige gebruikswaarde heeft. Ja. En ook steeds meer, ondanks het digitale tijdperk, wordt die echt massaal gevraagd. Ja, ik heb net heel kort snaveltje gekeken. Maar ik moet zeggen, wel een hele uitgebreide kalender ook. Ja, klopt. Naast dat er gewoon de weekkalender is met veel schrijfruimte. En elk jaar foto's van het afgelopen jaar. Dus als je alle kalenders bewaart, heb je eigenlijk een historisch document van het dorp. Want alles wat afgelopen jaar memorabel of belangrijk was, is daarin verwoord met een foto en wat tekst. Daarnaast staan er voorin 16 informatiepagina's. Met alles wat maar wel belangrijk is, zoals openingstijden van winkels, medische pagina, bezorgingspagina, vakantietijden, busdiensten, treindiensten. Noem maar op. Eigenlijk alles, zelfs als je Google niet kunt vinden, kun je in de kalender vinden.